Lekker in het zintje. Hé? Oh, nou is het al uit? Hoe zoest u smijt? Oh. Ja, is er hier een bielk hoor. Ja, je bent een spantje zeker. Nog wat narigheid. Willem, de week lang om laten blijven. Het is wel wat, want nu ga ik dus haast het hele eind Zweden werken. En dan ga ik in al die tijd maar 2 heel lang jongen. En nou ja, die besten die ben ik nou lekker schrikkerig als wat. Dus ik ga echt helemaal net filmen kind of op een foto zetten kind, want dan meent ze al het bos weer in. Nou ja, dan is ik misschien net zo heel vreemd dat ik er dan om fietsen kom. Maar en ik heb ook nog het idee dat ik nou krijg op de grens zit van waar die besten voorkomen. Dus ik ga net jeder bij de gelegenheid dat ik weer Aardal en aan Finland in. Maar ik ga wel wat oors voor die, want het is namelijk zo dat hier allemaal jouwerkletter rendieren te zien binnen op het dik. En die binnen langs de skrikkerig net. En dus die ga ik even filmen in. Dus dan, nou ja, onder het mom van een haste meisje wat. Dan komen ze hier nou. Ik zou zeggen, geniet je ervan. En succes met de show. En jij al even. Ja, dat was burg, hè? Ja, kijk. Shit. Kijk, flauwe poort naar man.